Zo, beste mensen, welkom in Vlaanderen. Ik ben hier nog even aan een parking. Opnieuw bijzonder interessant voor de mobiliteit hier. De elektrische deelfietsen met dropzones die digitaal ingesteld worden. Ik zeg, Zeeuws-Vlaanderen zou ook dit principe kunnen toepassen door dit bedrijf te contacteren. Donkey Republic hier. Ze zetten in Hulst Terneuzen-Sluis, zodat men snel kan verplaatsingen doen als de bus niet komt, of ook voor andere toepassingen. Het is 10 euro voor een volledige dag, 4 euro voor 30 minuten. Er is nog altijd geen deelvervoer bij ons. Nog even belangrijk, als je je fiets niet bij hebt, of je komt aan Huls busstation of daar in Terneuzen, er komt geen bus af, je neemt zo'n fiets en je bent vertrokken. Je zet hem af in Vogelwaard, in Kloosterzande, en je hebt toch tenminste iets bij de hand.